Nou, zeker op stap best, juster, weg. Nee, Wist er wist van? ja. Nee, niet maar met hem nu verder, ja? Sterren zijn die smelen. Fok hem, hè? Ik kan de handen net tussen houden. Denk ze dat? Is die net opvallend? Zit altijd om die. Saberen bij ongeluk, wist wel? Je rekt het altijd saberen bij ongeluk die tieten aan of je zit er niet komt. Oh, dat bedoelt er net zo. Oh nee, hoe bedoelt er het dan? Je krijgt dus al horen, kerels. Is maar op één ding uit. Je mag nou eens Janice, het wat neer te sissen. Eet je lekker, coach? Ja, hoe dat zeg? Nee, niks. Was dus vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Ik had een naaiers leefde blauwe vrij. Beloof mij maar, ik ben het best bij jou. Beloof mij maar, ik ben het best bij jou. Rianne, afke je, wat is er nou? Waarom zo is het niet? Had Wiebe wat marideren of zo? Nee. Wees er wist van, of dorst het net te sissen? Let me nou bewurren, Afke. Ik ben misselijk. Waarom was er net hoe praten? Let me know, ja? Oké, dan net. Cynthia, was toen wel een keer bij mijn biatje? Ja, is goed. Cool, wanneer? Weet ik niet. Oké, we zullen wel. Doei. Doei. Je hebt wel een leraar die de poort net tussen hadden koer. Hij is zo wie wil matsen met mijn proever dat ik me de bek houd. Nou, mooi net dus. Je eruit vlijm. Bij mij maakten ze dat echt net flikken. En volgens mij bedoelt wie we dat net zei. Dat is ze al het jam. Ondertussen zit er wel onder die. Ze kiezen altijd de zwakkere nu. Ines Rianne leaks. Hé, waar is ze trouwens? Shit, ja, het wordt wel lang. Hé, maar klein binnen nog, dus je nou net naar huis.
Lianne, wacht je nou even. Leef mij dan maar. Hoe hel is het in de hartstigsgrutte lul? En waar haast het door, Anneke? Dat is toch net weten. Nee, ik weet net waar het door haast. Dit hier van die nooit verwachte wiebe. Wat net? Net de leeuwen had ik nog boter op mijn kop. Ik ken dat, dat ik mij saai in die verzint ha. Ach, ze ben al je net te vertrouwen, die kerels. Al je geile wolven die skippen klimmen, maar één ding in de hasses. Afke harkje naar mij, ik weet net... Houd de hond dus! Ja, maar ik wil al lang nog Ja, even... duidelijk! Tje, die mancheleeuw die gaat op een loop voor die orenmancheleeuw. Die zelden met de grote mais. Is het zo? Nou ben alle wiefjes die binnen voor hem. Is toch prachtig regel in de natuur, hè? Daar kunnen wij mensen een voorbeeld nemen. Survival of the fittest. Ja, ik denk alleen dat je niet echt heel veel kans had gemaakt in de natuur. Hoezo? Wat moest er dan zeggen? Nou, echt heel groot en sterk ben je niet. Nee, maar die lange manjes, dat had ik net door. Daar gaat het toch net om. Ja, dat zeg je net zelf van wel. Tje, het gaat om de uitstrelen van zijn mondje. Zijn, charisma. Klets net, je. Die ene is gewoon volle sterker door, daarom je erop loop. Nou, ik ben nog net bang voor grotere kerels. Daar hebben we het toch ook helemaal niet over? Wist nog jou destijds van die zeet. Die hier door een eeg op tijd, wist nog wel? En die wie vlak op een grotere mij. En dat hebben we er uitvochten op het smalle plein. En je weet dat de reden, Talita. Wat doen met dit wiefje nou? Maar daar hoef je eerst al maar wat bij te vertellen. Dat zeer de eer in gips hier. Dus maar met ons te vluchten. Nou en? Hier niet in je arm oor. Ja, dat hoort bij die. Wat is er met jou? Heb je niet lekker getraind? Nee. Zees Heid, die Wiebe Fokke mij, dat net een kroegmaat van Heid. Ja. Die kan de hand net thuis houden. We verdenken hem van ontasting, misschien zelfs wel van verkrachting van een van de fam. Nee, dat is net weer. Wie? Wat is dat voor onzin? Hoe hel is in de plassen? Ik hel je maar niks in de plas, ik had zelfs jongen. Wat had je zien? Nou, dat is een beren een van de fammen masseren maar ondertussen. Of dat het de jerm om die heen slacht, ze beren amicaal, of hij jouwt die een klap voor de kont. En dat neemt zo ontasting? Ik bedoel, ik sla het niet tegen wel even voor het kontje. Is dat maar laat, hè? Ik sla de jerm mee, ik wil eens om een lekker mokkeltje heen. Daar is dat al, lekker mokkeltje. Ah, ga er op met die onzin! Nou, ga daar niet naar elkaar. Hoe zou wat kunnen? Wie we beschuldigen van een ontasting? Hé, daar had met dat feministische gelul. Och, dat slacht al heel dol nergens op. Het is intimidatie, misbruik van de macht, daar hebben we het door. Het had totaal niks te maken met feminisme. Wat een misbruik van macht! Het is de natuur! Tja, een vrouwtje die schommelt met kontje. Hè? En daarmee lokken ze de mooi. Maar ze jouwt daarvoor dan dadelijk net ta. Ze dochter is gek, dan was het net. Ach, klets toch net zo stom. Maar onder het virus dan daagt ze hem uit. Hè? Dat is nog een spultje. Tja, de leefde is een spultje, begrijp me nou toch een keer. Als Hart hem aan het stilhoudt, dan dokken mag. Maar je feminist niet mooi net onder regels. Dan word je niet beschuldigd van ontaast, dat is bespottelijk. Je verpestte het tussen het spultje tussen malje en vrouwje. Laat er een dij zitten. Nee. En het matras lappen. Oh. Nou, dat is beduidelijk. Wat? Hoezo? Doe best leuk omdat er net een dij zit. Let maar. Die man weet net wat er zaait. Ik weet correct wat ik zis en dan kan je skimmen nog van ik ga naar de kroeg. En moest dat een leeuw voorstellen, Ben? Het lijkt meer op een zieke kat. Ach, wat. Nou, genoeg domme mokkeltjes. Kijk deze. Hoe je een snoordmokkeltje met lucht hier? Een snoordmokkeltje, maar lucht hier. Ja. Geen idee. Golden Retriever.
Allee, Wiebe. Hoe is het, jongen? Best. Ja, dat dacht jij, ja. Ja, dan vermakken ze die wel met de famkes, hè? Hoe bedoelst? Dat maar net zo'n oorlog. Voor de vrouw die is gek. De sister van vier krijgen ze een wanne in een henhoog. Waar is dat door? Ah, dat is toch niet weten. Maar niet meer niks geleerd. Ja, wat was nou eigenlijk beweren ben je? Nee, ik snap het wel, jongen, ik snap het wel. We houden gewoon onder u. Nou, ik moet voort. Oh, dat is echt gezellig. Maar ja, dan moet ze zelfs weer op krachten komen voor de volgende training. Die Wiebe, hè. Trouwens, dat is ruzie met de vrouw. Want wat als wist, hè? Dan was het onklagen vanwege netwezige intimiteiten. Ja. Terwijl ze het hartstikke mooi vinden dat ze dan op het dieknij fluiten. Ja, maar dat die ik lezen, hè? Wil ik uitkomen voor seksist. Spottelijk dit. Ik bedoel, dan mag ze toch vernemen leden dat ze de mooie durven op die. Ja. Dan mag gewoon een... Mag ik wel een biertje in sparen? Hè? Maar ze nou en dan een compliment... Hallo, jongens. Nou, je bent het begin wel terug. Wil je met wat voor mij drinken? Nou! Ja, denk ik dat, jong. Ik nog even op. Het is krijgt zo'n spultjes in die boekjes die je al leest. Hè? De man neemt en de vrouw ontvangt. Nou, als wij bien wassen, maar dan zullen we het nooit bij worden. Ik bedoel, een kook gaat toch echt naar de bolleta? Hoe is dus mijn kei vergelijken? Of een wifkesleeuw, wat maakt het dat nou uit? Wat heeft ze dat de barre zo als een wifkesleeuw het initiatief neemt? Hè? Ja, dan is een mandje leeuw direct heel de la. Oh, nou dan bestaat er dus heel de la. Huh? Nee, dat bedoel ik net. Want als een vrouw, ik dus, het initiatief neemt, dan bestaat er dus heel de la. Ach, dat gaat het heel dan net Ja, om. daar gaat het wel om. Dat is mandjes en wifkes, dat is geen en merries. Ik ben geen besten ben. Dat begrijpt wel. Dat is de natuur. Maar ja, wij zijn de feesten te vieren van de natuur. Oudewoud. En daarom gaat het nog zo mis tussen molje en vrouw. Wij willen gewoon meer op het wammatten. Oh, en wat was toen dan nog al je dwaan? Moest toch beweren dat ik het spultje net misspeel. Dat ik net meer flirt. Dat is in grenzen net. Wat bedoelst? Dat is correct wat ik bedoel. Dat begint er net door Hedwig wel. Ze is dom, meneer meer. Een kilo witlof en een pan spruitjes. Oor wat jouw kind? Oh ja, dat weer volslaan onschuldig. Krijgt ja, onschuldig, nou ben we er. En wat wie bedoelt is echt onschuldig. Dat opgefakte toch. Maar je vrouw die bent partijdig. Als het je me uitkomt, dan is het onschuldig. En als het je me net uitkomt, dan raas je moordbrouw. Wij mooi weet ik gewoon ermee, wij van tap binnen. Oh, wat best de begrutelijk. Nou, wel te rusten. Ik jou me daar. Oké, Michel, dokter Kabiatsi. Ik ben de dokter. Waarom mag ik geen dokter wezen? Wat moet het dan barren voor je me ingriepen? Verdomme, met er eerst in vermoeden weer op, hè? Hufters. Joukje, we meid je zwargen om Rianne. Ze zoes een jelloere linolo en hel je voor die wedstrijd. Geen lezen. Dan net z'n bazig. Ik ben dokter Tom en ik maak die onderzoekje. Je lezen. Best een leuke, sa? Ja. Ja, ik wacht je. Bekeuringsdealers zonder luchtfiets, daar hebben ze goed voor. Nee, ik weet niet wat ze is. Ik kan haar net bereiken. Politie, wat maar ze met de politie? Nee, Oorzo kwam met haar naar het bureau te komen om een onklacht in te zinnen voor ontasting. Die flauw kunnen nog in. De politie wat roostert man als de jaren een praatje voor frustreren wieven. Wat? Ben je toch die stil?
Doe normaal, sis. Doe eens me net te trouwen. Oors ging je net aan een zikje. Nou, dan net. Jawel. Rob, dat vind ik net leuk. Ik ben ziek jaar al weet hoe lang te bereiken. Ja, dat zal ik doen. Goeie. Sis, wat is dit? Een keerkomsten van een heksenkring of zo wat? Oh, je bent er echt Sanien, hè? Sanien die de kat in Chester knipt. En laat mij eens door wijzen. Eucalypta? Nee, ik ben Buffy de Vampire Slayer. Dus sting er maar om. Daar ben je maar op uit. Feminisme maakt het meer kapot dan je leven is. En net de drank, zat ze worden zitten. Ik werd gek van huid. Kijk me indenken. En? Nou, ze kunnen niet waar zolang er geen bewijs binnen of concrete aanwijzingen of zo wat. Wat een geëmel. Ik woon er meer, door dat is mijn zeer. En wat nou? Beziek je Rianne nog eens te beljen. Zie je hier al lang wijzen matten. Ja, Rianne, mij afke. Waar bist? Ben je maar zo gauw als dat kind weer om? Ik mat weten wat Fokke maar bij die dien had. Oors keer wij niet beginnen en de politie keer niet waan. Nou, bel je mij zo gauw als het kind weer om? Doe haast mijn nummer. Shit. Wist wat ik denk? Ik denk dat het zijn verwachting is. Ja, wat doen we nou? Speel je of net speel je? Speel je. Dan maar zonder Rianne. Kom op, vrouw, je neert tot het waan. Je mag je best doen. Nou, voor de weer hiet jaren. De vier heeft wat bedoeld. Doe net zo onnozel fokken, ma. Ik weet Hey, hou in de kop! We hebben dus nog van die smoezen. Wist je dat Rianne in verwachting is? Ja, dat weet ik, ja. Klootzak. Dat wist mijn dossisten met mij? En waarom zou ik daar maar zitten? Sis, Net een leeuwen, hé. Als de politie niet doet, neem het heft wel in eigen handen. Kom op, vrouwje. Afke! Wat sis? Hé, wat is je te reden? Hoe is het, Maidi? Wat in de bad? Ik wie in verwachting. Ik heb het voor het heilitten. Heel goed. Maar met ben van zijn meester. Nou, meester, dat valt ook wel wat aan, hè? Valt wel wat daar? Ja, du kist hem net eens. Ik ken hem net eens? Nee. Of ook, ik kist door Luigi. Ik dacht het net. Luigi? Luigi? Ja, maar wat zeg je hem nou alweer? Wie het net van hem? Van hem? Van wie, be? Dan net zo nu weer. Ja, ik weet net wat je met waande binnen, maar... Ik wie in verwachting van Luigi. Een vakantieliefde. Ik weet het is heel stom, ik hier er beter om denken matten, maar... Ik vond het heel dreig om het voor het heil te letten. Maar ja, het is beter zo. Ik kom er wel doorheen. Maar wat had Wiebe je maar te krijgen? Ja, maar had hij toch show maar Wiebe? Show maar Wiebe? Ja, hij had mij gewoon treest als een soort van huid. Daar heb ik een heel plot van hoorn. Oh, shit. Ja, wat is er nou? Hoe kon ik dat nou weten? Ik weet het. En wat had je zei? Zou maar niet beschuldigen? Schandalig is het. Dat had er nog van. Ja, huid nou wit we het wel.
Mem, ik ga naast even naar het café. Ik ga een afspraak met Retse. Rets. Wist je, het speeltje tussen man en vrouw is onloeken en afstitten. Krijgen ze in de natuur. Maar het onkomen. Man en vrouw. Hoe lang is je nou met Robin? Nou, ik hoop dat je me les geleerd hebt. Ik bedoel, als ik hier voor de konstlaa wil, dan doe ik dat. Hé, Talita? Ja, was het maar laat, hè, oude vieze man. En er binnen wie wel mooi dit misbruik van haar macht maatje. En dit een vrouw intimideren. Ik wil er niet meer om jaren. Wat is daar nou weer aan de hand? Dan met wel stil blijven staan, ja? Anders kan ik jou net aan een ziekje. Help, help, maatje me los. Ik steer oren. Als jou net kan binnen, zal ik jou een spuitje aanmatten. Nee, ik wil net. Jawel, ik ben de dokter, dus ik ben jij de baas. Auw. Onstellen, staan stil. Wat is dit, jongen? Wat had ze met dit in? Kom hier, Ruud. Zo. Ja, jongen. Vrouwtje, als ze net onder de toemen hoort, doen ze dit met hij. Wat krijgen we nou? Nou, hast nog een lekker strak conciebeend. Wat me niet slaan je? Wat op? Zeker voor die leeftijd. Lekker stevig. Dat is het speeltje, hoort. Aanloeken en afstitten. Hij dat een verstuur dagen, denk. Ja, hij ziet naar mij te lonken. Hoe komt hij bij, man? Val heel en dan het op, kerels. Gadverdamme. Nou, dat bedoel ik dus niet, mijn beend. Het is volslijn onschuldig. Nee, ik bedoel van mij al, hè? Spottelijk. Waarom dacht je het even mooi ontspult zie? Hoe moest dat oors weten dat ik die onttrekkelijk vind beent? Hè? Ik heb het dus gewoon een complimentje. En deze beide jongens, die moeten best wezen. Hey. En hoe viel dat ooit? Bril met de kloeren van mij af! Zo viel dat dus, maar net weeske intimiteiten nooit. Het